Annette Verstegen uit Venray nam donderdag afscheid als directrice van basisschool Koningshof. Tevens vierde zij haar 40-jarig onderwijsjubileum. Samen met de kinderen en leerkrachten werden 's morgens hutten gebouwd op de zandvlakte bij het ziekenhuis in Vlakwater. Er werd hard gewerkt. Ja, dat is super. Ik vind het geweldig. Vanmorgen bij school zijn we begonnen en met alle kinderen zijn we lekker naar de bossen gegaan. Er worden hutten gebouwd, er zijn hutten met toiletten erbij, er zijn hutten met inloopkast. Ja, geweldig. De activiteit in de bossen van Vlakwater haalde oude herinneringen op bij Verstegen. 100% doet het mij herinneren aan vroeger. Ik woonde vroeger hier vlakbij en ik heb in dit bos ook zelf veel gespeeld. Dus voor mij is het echt wel terugkomen in een stukje nostalgie. Bijna 10 jaar was ze directrice. De kracht van de school is volgens haar dat er voor bijna ieder kind een plek is. Wij hebben als motto ieder kind is kleurrijk en dat vinden we zelf ook. We zoeken naar kansen bij kinderen. Annette Verstegen kijkt dan ook met plezier terug op haar jaren op Koningshof. Ik heb hartstikke mooie jaren op Koningshof gehad en ik heb er echt van genoten. We hebben mooie dingen samen gedaan en nu na ruim 9 jaar ga ik nog een nieuwe uitdaging aan. En die nieuwe uitdaging, dat is? Ik ga, naast dat ik op basisschool de Toverbal nog een jaar blijf werken, ga ik naar basisschool de Klimboom. En wat is uw persoonlijke herinnering aan de school? Dat we er samen een mooie school van opgebouwd hebben. Het zou een school zijn die minder kinderen zou hebben en we staan nog steeds sterk als Koningshof en we hebben gewoon een goede naam.